In moerasgebied de Houtwiel bij Veenwouden rint de natuur vooruit op de tijd. Dit is de paarse dove netel. Dat is de gewone stiekel, de netel, en dan de witte dove netel en dit is de paarse dove netel. Het is een eenjarige plant en als het juist zo mooi die nou op deze tijd nou bloeit. Dus dat ben al hier de voorjaarsteken en vooral het betiden, nou voorjaarsteken van op dit moment. Net alleen nog de planten komen hier de tabloei. Ook de beesten binnen nou te zien en te jaren. Ik had de koolmees, de blokvink de merel, de kliester die zongt al, de zangliester die zongt al. Ik jaren van de week al een houtduif en dat ben hier al soorten, die zijn ze al hier. En de rest ik wil om je zinnen. De natuur is wel bezig van al die geloeden, dat ben al hier de voorjaarstekenen. En ik een markel en die jaren die leven winters in groepen bij elkaar. Maar die markel die jaren nog van de week al weer die voorjaarsgeloeden van ping, ping, ping. Dan zie je zo een pater. Bielsma verwacht het geen ingrijpende verorings. De natuur die past hem wel weer aan. En dat is dus het bijzondere in de natuur. Vind ik zelf altijd dat hij zich wel weer aanpast. En eigenlijk is het net zo dat we nou zo betiden voor die hebben. En dat er een bepaalde soorten dan uitsterven daardoor. De gevolgen van opwarming van de aarde binnen dus onmiskenbaar. Doch zocht Bielsma ook variëren. In de natuur, en vooral nu het variër, is dat een tip. Ga eruit. En we zullen meestal je keur in. Nou, als dan rustig je longens erin staan, dan jest die vogels al hier en jest het leven weer, dat het leven weer begint. Dan zegt even de zin, even op mijn oren gedachten van de natuur, die kunnen ze er wel bovenop helpen.